Op de paard door de Brennie, dat is kapper Billy Boen door de boeken zeggen vrij. Er is nooit een wilde westen, een cowboy geweest, die zo dapper was als kapper Billy Boen. Ja, van je hartstiek knap, van je jeppie, jeppie, en die paard was zo moe, dus hij kon niet langer mee. En hij moest de boeken vangen, dus nam hij aan de been. En nu mag niemand vertellen wat voor beter is geweest. Ik heet Gea. Ik heet Eveline. En we zitten op de school Taristing. En we zitten in dezelfde groep. Ja. En we zitten tegenover elkaar. Ja. We kunnen al heel goed lezen en we hebben hetzelfde niveau. En we zijn de beste vrienden. Ik ben naar de winkel. Ik heb niks meer staan. Ik heb verlangen en geen goesting om wat tijd.